Het nieuwe project Geldwijs Friesland zorgt ervoor dat vrouwen uit de 4 gemeenten van Noordoost-Friesland kennis en vaardigheden krijgen over financiële zaken. Initiatiefneemster Adine Faber-Versluis docht daarom onderzoek naar haar financiële bewustwording. Om zo in kaart te brengen waar behoefte aan is, hoe het zit met het financieel bewustzijn en wat nou echt de juiste vorm kan zijn om dat te stimuleren. En waarom is dat zo belangrijk om dat te stimuleren? Nou, sowieso om dus bij te dragen aan die economische vooruitgang in de regio. En wat mij betreft begint dat ook echt gewoon bij financiële kennis, financiële vaardigheden en dat bewustzijn. En dat loopt nu nog een beetje achter. Volgens Adine is het belangrijk om te zien waar het vrouwen verlet van hebben. En op hokkerwijze en hokkervorm help onbeïnvloeden kan. Daarom zet het onderzoek uiteen met een vragenlijst om te zien hoe heel wiers vrouwen uit de regio binnen. Je kunt het anoniem invullen, allemaal meer keuzevragen over wat is je persoonlijke situatie, hoe zou je je persoonlijke kennis over geld inschatten, waar zou je graag meer over willen weten, wat voor vorm zou je dat graag willen doen. En zo wil ik een compleet beeld krijgen van waar behoefte aan is. En dan is de volgende stap een advies daarover uitbrengen. En dan hoop ik een volgende stap, dit valt buiten de scope van dit project, maar ik hoop dat er een vervolgproject kan komen waarin we dus ook invulling geven aan die uitslag, zodat er ook echt praktisch werk van wordt gemaakt.